is hier gebeurd, is een ongeluk gebeurd. Maar nee, het ruimt dus zo hard dat de rivier overstroomd is. Ik zit in het liggen. Het overstroomt hier overal in Amet. Alles, het komt van de bergen, het komt van de rivier. En zelfs aan de andere kant, ik kan net de dik hoor, stroomt het gewoon zo de oceaan in. Het is Spaans. Goedemorgen. Ik ben weer lekker in bedement. Ik heb een vet mooi uitzicht. Je rugt van mijn kamer. Ik zit hier op een groen, is maar op mijn mini veranderd zie. En ik heb het vark gehoord dat ik mijn gasteltje broeken mooi. Yes! Dus dan is Peet in haar element. Dat ik mijn eigen eten en drinken fixen kan. En een mooi uitzicht. En mijn eigen ruimte. I love it. Ik geniet hier even het lietse leven. So cute, die lietse pietjes. En hier achter me vind ik Kjeltje. Prachtig mooi Kjeltje. Staan maar even een momentje in de waarom van dit levensstijl. Het jonkje erachter. Hij is op jacht. Nooit. Grutte krabben. Heb ik dat gedaan? Ik heb gedaan. Big crab. Yes. Ik ben weer op een mooi plakje. Ik ben er even op uit. En hier bij de rivier. Mooie riesvelden. Een mooi uitzicht. Goedemorgen. Mijn excuses dat dit film een beetje hastig is misschien, maar ik ben kijkwekker en ik kreeg een appje, ja, de mooiste mooi naar de ceremonie. Dus ik spring in mijn kleren. Ik heb een vraag wat ik om met. Ik moet een sarong en shirtjes met mouken. En dan maak ik dus heel mooi naar een ceremonie hier in Amet op Bali. Het is een speciale ceremonie Joet. En van de midi is er alweer Ogo Ogo. Daar ga ik je hem letter meer over vertellen. En morgen is het Nippiday. Dus vandaar dat het Joet alweer wat groter en meer is. En Nippiday is de Silent Day op Bali. En dat houdt in dat iedereen helemaal stil is. En in huis blijft. Waarom en alles, dat lees ik je letter uit in het filmpje. Maar ik heb het spontaan. Ik neem je Joet mooi en morgen in hoe ik dit ervaar. Dus ik zie mijn eerste ceremonie mooi zien. Ik ben een beetje zenuwachtig. Ik heb geen idee wat er komt. Ik heb wat verhalen, ja, maar ik laat het lekker op me heen komen. En dan familie Ogo Ogo. En dan morgen dus die stilte dag. En dan heb je het verhaal erachter weten. Dat is ook wel redelijk interessant. Maar dat ga ik je nu zo even vertellen. En dit is hoe het eruit ziet. Een sarong en een t-shirt. Oké, herstel. Ik heb een liedje ompassing gekregen. De sarong moest oors en ik ga een oceaan krijgen. En nou ging ik erheen. En hoe het werkt, ik weet geen idee. Ik heb geen idee. Want ik dacht eerst, hij zou het duurt een uur. En ik heb wat instructies gekregen wat het wang in. En nu ineens is het is van zo'n tot 10 of 12. En iedereen komt en gaat. Dus ik laat me maar verrassen. We binnen ongegaan, eindelijk. Maar het zou al een oerlien begon wijzen matten. Maar uit een heleboel offers. En voor de rest moeten we wachten, want het is nog net zo vier. Dus het is nu nog helemaal leeg. En het zal haast gebeuren. We gaan binnen al kleren van de Ogo Ogo en dit is de bijna versie. Voor de rest, iedereen in de kleervaar.
Ziet er helemaal perfect uit. Ik heb even vragen, maar ik mooi video's maken. En ze zien er echt al prachtig uit. Hier ben ze ontwacht zien. En hier een heel soort offers die in zit zien. Je zult beleven hoe het. Er worden overal een heel soort offers gebracht. Echt mooi. Soort fruit, wierookstokjes, bloemkes, bledsies. Overal. Dus het rookt hier overal. En het ziet er prachtig uit. En wil zit iedereen hier mooi te wachten zien. Ze zien er al prachtig uit. Iedereen heeft echt zijn best om je het op zijn beste uit te zien. Kleden, hier, alles. Het is wel interessant om te zien dat de man vooral hier verzamelt. En de vrouw die dus op dat plakje waar ik krijg wie. En de controlefreakie mij die wil begrijpen wat er precies gaat gebeuren. Maar ik laat het maar gewoon om hierheen te komen. En misschien niet, we het voor alles voorbereiden. Dus ik ben bereid wat er komen niet. Ik heb ondertussen een plakje. Ik heb blokjes en afvalken liggen. Hier ook. Dus, nu gaat het ook gebeuren en ik geloof dat we 4 keer verschillende bewegingen gaan gaan. En elke keer dus een soort van bledsie, wat ik hier dus bij heb, een bledsie wat erin zit. Wat ik tussen mijn handen van dus het volgende gebed. Ben benijd, zult je. Ja, wat is dat nou? Dit is wat ik krijg. Ik dien hè. Eten stikjes, je doet er iets op je voorvallen en je doet er iets bij je kiel. Dat vind ik een nootje. Een beetje wiet en ries. Maar wat heel leuk. Ik ben mooi deze meisken en deze man loopt heel zo uit. Deze vrouw naast mij, die heeft het, had ik het net wist, dan hoop zij niet. Het is klaar en alle offers worden mooi naar huis. En dan gaan ze thuis maar ook eten. En van de ene kom ik in de oren, want hier is ik een ceremonie. We binden ook eerst al je families op pad. En dan uiteindelijk eindigen ze alle jaar in deze grote tempel. Dus daar eindigen we aan. En nu zit iedereen vooral bovenop koor en ik dus onder dat ding. Omdat het dus te giet is in de zinnen. Maar hier gebeurt hetzelfde als wat in de orentempel gebeurde, wat ik krijg ziet. Nou, ik ken ook iets meer duidelijk giet. Ze gaan dus eerst het hele ritueel dan bij hun familietempel. En dan gaan ze naar de tempel van het dorp. En dat is hetzelfde. Dus ik heb nu 12 families vergezeld. En dan gaan we naar de village tempel. Waar dus iedereen, elke familie stuk bij stuk heen gaat. En dat is het hele ritueel. Nee. En ondertussen is het wachten. Zien om hier wat er gebeurt. En zo weten, want het is heel goed. We zitten boeten. En de zin is niet de baan, maar adem. En het is een mooie ervaring. Dan gaan we. De ene family gaat eruit. En de andere family gaat erin. And this is the last ceremony of the day, right? Ja. Oké. Ben benieuwd. Hihi, wil je geniet van mijn ontbijtje? Heb ik even deeld met de mieren. Er lag 1 krommel ei. En samen delen ze alles en nemen ze het mooi naar hun plakje wedstrijd met eten willen. Want ik vind het mooi te zien. Samen zijn we sterk. We zijn hier nou in Tulip. En nu zien we de Ogo aan te zien. De hele parade. En het lijkt misschien net zo, maar deze mensen zitten al hier op het dik.
Daarom, ik weet het net precies. We hebben hier aan de andere kant te komen, maar ik geloof dat we hier maar even stoppen. En ik zal je even vertellen wat het Ogo is. Er komt dus haast parade met al die enge monsters. En het idee is, dat ik het goed begreep, is dat die monsters die zitten verschrikkelijk uit. Die loeken aan alle kwade geesten om. En het ziet er vrij uit als een agressief iets. En dan morgen, als er de stilte daar is, dan is het idee erachter dat die kwade geesten terug de dwarpen gaan. En dan schudt er niemand, omdat iedereen dus verstopt zit in het huis. En het idee is dat als ze dan, nou ja, dan is er niks te dwar voor hun, dus dan gaan ze voort en dan verlitten ze het dwarp. Dus dat is het idee van de stiltedooi. En dus je het Ogo om alle negatieve en kwade geesten eruit te krijgen. En ik is wel mooi allemaal alle kanten op inzet. Ik krijg weer dan hartstikke gevecht om, net gevecht, maar deze willen echt nog alles doen om een zegen te krijgen. Ik ben alle offers die weer binnen. En inclusief complete baan. En doe weer stil. Heerlijk. Het is 29 maart, het is stiltedooi. En dat betekent dus dat iedereen iets in huis blijven had. Ik weer de negatieve energieën die toch het dwarp vliegen. Die zie je natuurlijk iets om angstig te maken. Maar die zorgen dus dat er niks is. Er is niemand. En het idee erachter is dat, omdat ze dus niks zeggen, er is niemand, ja, dan kun je wel vertrekken, want er is niemand om angstig te maken. Mooi idee, vind ik wel. En je hoort, het is lekker bij mijn kamer. Maar je wil rondrennen en we moeten naar de rooftop. Maar we komen net van het hier. Nou, voor mij geen probleem. Ik heb mooi zicht. Tot nu toe vind ik het heerlijk. Ik ken niks, dus ik hoor het niks. I love it. En zo zit het eruit op het dik. Er is geen in. En stel je voor dat je dus oors de hele dag en nacht auto's en scooters, vooral scooters voorbij razen. De bijenbadje, ja, ze ophalen we naar binnen. Ze mooi daar dus net rennen. En voor de rest is het lekker stil. En deze beste man is een controleur. Ga ik me correct vertellen. Zulke mansies, ik weet niet hoeveel er binnen. Maar die rennen dus rond. Om te zien of er echt niemand op het dik is. En als je dat wil binnen, dan moet je daar een hele goede reden voor hebben. En van de middag hebben we 1 scootershow met
2 jongens en een liets Bensie. En die liep duidelijk, die moest naar het ziekenhuis. Dus dan mooi eruit. Maar hoor ze net. Het is zo'n uur. En ja, het is pikdonker. Er markeert niks op mijn telefoon. Het is gewoon echt pikdonker. Want morgen is geen lach doen. En nou vind ik er wat minder voor doen. Ik heb me daar prima van maken. Maar nou, ik ken niks. Ik dacht ik ga even schreeuwen. Nee, ik ken het. Andere dingen die ik wel ken, niks ken. Want het is donker en we mogen geen lachen, jongens. Zelf geen kesken. Dus ja. Even wat oorlijkers stros zetten. Maar het is echt pikken donker buiten. Ik ga weer een buurtje, jongens. En deze keer met Marco. En we hebben een ruimpak genomen. En het draait. En we gaan naar het strand. Ja, misschien bij video's. We met de oerke rijden. En dan gaan we door de bergen. En daar ruimt het sowieso. En dus nou hier al. We hopen alleen nog dat het helemaal droeg is als we daar binnen. En het lijkt een heel mooi strand te wezen. En we kunnen snorkelen, dus ik hoop op zinnen. We hebben een prachtige reis van hierheen. Maar een prachtig strand. Een uur rijden. En we hebben geen seconde droeg gaan. En je ziet alleen nog de grote drup, maar het ruimt allerverschorenst. De hele reis. En dan weer op het strand en dan ruimt het ik weg. En die even droeg onder de parasol. Maar de parasol lekte ik als een tierleer. Dus wat ben je mooi vet? Ja, we zijn heel mooi vet. Wel laat je er maar om. Zo, jongens. In Ahmed. Wacht je op zonsopkomst. Het is nu al prachtig voor Hollywood. Ik weet niet of dit normaal is, maar dit krijg ik wel heel grappig. Ik ben even stiekem aan het filmen. De man die laat dus met zijn onderlichaam in het zon en hij misschien een slek hier. Ik heb geen idee wat hij doet. Daar komt een hond naast en die pist door hem heen. Dus het niet leuk zien, maar of hij snapt het net of hij vindt het net grappig. Nou ja, ik wil even mijn ding waar meer ritueel voor de zin opkomt. Wat een mooi zicht. Weer op een strand wat lekker rustig is. En hier is de rivier. Volgens mij. Wat een uitzicht. De rivier wordt hier in. Mooi het grote water. Zo doen het Balinese dat hier in Ahmed. We zitten hier samen 8 tot 10 man bij elkaar. Mooi. Keiloede muziek. En hier jongt knijtervals. En de bas is gigantisch goed. Ja, wie kan indrinken? De wien is van de andere kant kwam en er is alweer troep. Onstrand, joet. En ik in het water nog. En ze beginnen nu, het is jouw 4 middags, alweer spontaan. Maar ook weer op de romming. Het ziet er best gezellig uit. Ik denk dat elke niet eens zijn verantwoording heeft voor het stukje strand voor je restaurant. En wat er maar dienen wordt, geen idee. Maar het wordt in ieder geval oprommen. En er is een heel soort troep. Oh, wait, we're fine. Why don't we try that one? On commence à marcher un peu et à y aller. Even een stukje mooi aan van het resort waar ik verbleef. Ja, zie je de ceremonie. En we er ook toen souvenirjes werken. It's so nice. Ja, Jordi.
is nice. Even de video van de goal weer, jongens. Ze binnen zo al de verscorens grut. En angst aanjagend. En dan binnen er zik meesken die er zwemmen. En ik vind het lastig te schatten hoe heeg ze binnen de golven, maar zeker meters. Oh no. Oh no! I think I'm gonna hold on. Oh, perfect. No! Water! I'm lost. Yes. Oh god. Good. Thank you. Een wannengevecht op het strand. Hek hier nog net jaren, jongen. Dit is wel heel vet, jongens. Ik kom weer om van Joentje doen zien. En ik dacht dat ik nog even 10 minuutjes bij het strand zijn. En dan zit de Petra, een grote schildpad. De joekel. Ik heb hem er nooit op het strand zien zoeken. Alleen nog maar 2 keer bij het snorkeling. Dit is wel heel vet. Nou goeie, ik ben op het vliegtuig. Dus bij deze. Dit is voorlopig mijn laatste filmpje. Maar ik wil je super bedanken dat je met mij in deze 4e reis volgen hebt. Ik hoop dat je het leuk vond om die filmpjes te zien. En ik jou me hartstikke lekker daar in het vliegtuig wat ik ben. Heel